Wat een rare leus. Ja, inderdaad. Als kind heb ik die altijd verkeerd uitgesproken. Ik zei altijd, doet wat zeggen hij u zal. Terwijl er eigenlijk staat, doet wat hij u zeggen zal. Maar het staat er een beetje onlogisch. Ik neem aan dat ik de laatste keer hier was toen ik de plechtige doopbelofte deed. En dat doe je als je 12 bent volgens mij. Ja, vormsel wordt het ook wel genoemd. Oh, dat is wel best. Ja. Vraag ik zo meteen de pastoor wel. Daar hebben we hem al. Meneer pastoor. Goedemorgen. Goeiedag. Goedemorgen. Goedemorgen. Hallo. Kom Hey. erin. Kom binnen. We hadden het net over hoe lang dat voor mij geleden is. En het zal waarschijnlijk geweest zijn om mijn 12e. Toen we hier de... Is het nou het vormsel of de heilige doopbelofte? Vormsel. Toch het vormsel. Heel vroeger was de plechtige communie, maar dat is Die heb ik nog tegenwoordig- gedaan. En Zie je nu wel. ingebouwd in het vormsel. Want we hadden zo'n lange witte jurk Ja, aan. kindercommunie met een jaar of 6, 7. Ja, en de die heb plechtige communie bij het Ja. verlaten van de school. Van de basisschool, ja. Wanneer is de kerk de laatste keer gerestaureerd of gerenoveerd? In het begin jaren 90, heel nieuw dak erop, hele nieuwe verwarming. We waren $500.000 kwijt en alles betaald. Alles betaald. Ja, Uit geen cent. eigen zak. Eigen parochie, ja, met subsidie wat je gewoon van de gemeente krijgt, Ja, van het bisdom uiteraard. krijgt. Wat iedereen krijgt. En die hebben jullie niks meer. We zijn schuldvrij, Nou, kerk en wet of maatschappij. Mooi. Ik wil niet zeggen dat we rijk zijn, maar we komen ieder jaar, God gedankt, komen we rond. Ik beleid voor de almachtige God en voor u. En hoeveel mensen komen er nog? Ja, toch een paar honderd in het weekend. Ik ben de enige parochie die nog zaterdag En zondag. en zondag heeft. En zondag? In West. En zondag hoe laat? 11:30 en zaterdags om 6 uur. 11:30 was vroeger al de populairste dienst. Ja. Altijd geweest. Toen hè? ik hier kwam was het 9:30, 10 uur en 11:30 in 83. En geen lof meer 's middags? Nee, Dat dan niet meer. wel bij hele bijzondere alle zielenlof, dat soort dingen. Ja. Zon- en feestdagen is dit de sacristie. Wordt hier de wierook klaargemaakt, hebben de vaten gepoetst. Is dit de sacristie. Zon- en feestdagen. En in de week, maandag tot en met vrijdag, is dit de dagelijkse mes. Mensen komen hier binnen, Papabestraat, Ja. kerk kan dicht blijven. Komen hier binnen, hier op het toilet. Dus, maar eigenlijk was dit de sacristie voor de priesters, dat heb ik al niet meer geweten. En was dat de sacristie voor de misdienaars. Ah ja. Ja, Het is eigenlijk een heel intiem clubje dus dat elke dag hier bij elkaar komt. Dat is ik zeg tussen de man of 15 gemiddeld. Van de Heer, de rest van Israël. Zij zullen geen onrecht meer doen en geen onwaarheid meer spreken. In hun mond Is het moeilijk om de jeugd de kerk in te krijgen? Ja, is niet zo makkelijk. Nee. Hoe pakt u dat aan dan? Proberen met jongeren missen, we hebben een jongerenkoor, meeklokjes, die zingen regelmatig, heel mooi, heel goed. Er zitten ook een aantal jongeren dus uiteraard in. Dat wel, en misdienaars, je hebt ook wel betrokkenheid. Maar echt dat je zegt, zondag zitten veel jongeren in de kerk, nee. maar wat men noemt de Of hangjongeren, oudere jongeren, nee. die krijgt u niet binnen, hè? Dan een enkele, maar dan komen ze voor geld. Amp. Dan komen ze in de mis en dan komen ze na de mis komen ze van voor dit, voor drugs of voor dat. Dat gebeurt wel. Ja, dat gebeurt een enkele keer, dat er zo eentje achter, dan zie je het al van tevoren. En die komt niet zozeer voor de kerk, die komt na afloop zielig doen en die moet je dan weer geld geven. Doet u dat dan ook? Ja, en dan hebben ze me gezegd dat ik een grote sufferd ben, maar goed. Bidden wij, broeders en zusters, in vereniging met onze... Ik dacht dat u in een luxe positie hier zit door alleen maar pastoor te zijn Nee. van heilust. Nee, alsjeblieft niet. Maar ik hoor je net Ik vertellen, heb 13 jaar ik heb alles dubbel gedaan, soms 3, 4 diensten per dag. maar Ja, natuurlijk, want dat is als je in de gracht had, als ik hier 's morgens om 11 uur begraven zat en ik had er op de gracht in, dan was het 's middags om 1 uur of om 2 uur. ik hoor dat hij tegenwoordig naar Kalheide gaat, naar Ja, Haanrade. als het nodig is dan. Hanraden en dingen is voorlopig met andere collega's die weer andere tijden oppakken, is vast zolang er geen pastoor of geen priester is. Maar kunt u dan met, als u zoveel parochies tegelijkertijd is, kunt u dan wel met alle bewoners echt contact maken? Nee, je kunt natuurlijk niet wat je vroeger misschien kon met een pastoor en 2 kaplaans met 3 priesters in 1 parochie. Dan had je natuurlijk meer persoonlijk contact. Dat is het koor, het gemengd kerkelijk zangkoor. En wat hebben we hier? De Vrouwenbond. De Vrouwenbond, bestaat Ja. het nog? Nee, dus sinds kort is de Vrouwenbond ook niet meer. Mevrouw Monsenweijer was de voorzitter. Uit de Gladiolenstraat? Ja, die is ook dood. Allemaal dood. Op een stuk of 10 na misschien. Allemaal dood. En laat ons leven naar het woord en het voorbeeld van uw Zoon,
Jezus, onze broeder.